Welkom terug. Ja, nieuwe regels voor zeegroenten snijden en Zeeuwse vakantieparken blijken niet zo duurzaam. Dit is het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. De provincie Zeeland gaat inventariseren wie er schade heeft geleden door PFAS. Dat werd maandag bekend tijdens een bezoek van minister Harbers en staatssecretaris Heijnen aan Middelburg. De provincie roept mensen op zich te melden om een beeld te krijgen van hoe groot de schade is. Een politiek zware delegatie bezocht vandaag de abdij in Middelburg. Minister Harbers en staatssecretaris Heijnen, beide van het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat, spraken met gedeputeerde Dick van der Velde over PFAS, de potentieel gevaarlijke chemicaliën, die onder andere vanuit Vlaanderen via de Westerschelde Zeeland instromen. Onderdeel van het overleg was een oproep tot het melden van economische PFAS-schade, zoals door de visserij. Dat zou een potentiële schadepost kunnen zijn als je daar economische schade van ondervindt. Maar het kan op tal van andere, misschien dat andere bedrijven schade hebben of particulieren. Dit is gewoon een mogelijkheid voor mensen om dat nu te melden. En het allerbelangrijkste voor ons als overheden is om te weten om hoeveel schade het gaat. En of wij mogelijkheden zien om dat ook juridisch te verhalen op de bedrijven. Het gaat vooralsnog over het inventariseren van zakelijke schade. Mensen die denken gezondheidsschade te hebben opgelopen door PFAS in hun lichaam, kunnen nu niet terecht. Nou, uiteindelijk van de effecten op gezondheid weten we veel, maar ook nog lang niet alles. Er loopt een groot volksgezondheidsonderzoek met het RIVM. Dat doen we samen met het ministerie van VWS. En we moeten daar eerst meer van weten voordat je daar ook weer de vervolgvragen over kunt beantwoorden. Het melden van economische schade betekent niet zonder meer dat er ook vergoed gaat worden. Er zal nog heel wat water door de Westerschelde stromen voordat de mogelijke vervuilers uit zichzelf, dan wel gedwongen door een rechter, over zullen gaan tot het uitkeren van een schadevergoeding. Delta Energie verlaagt de prijzen voor stroom en gas per 1 april met bijna de helft. Voor stroom hoeft 56% minder betaald te worden en voor gas 42%. Voorlopig zullen de meeste huishoudens daar niet veel van merken in verband met het ingestelde prijsplafond. Voor de mensen en bedrijven die meer verbruiken dan die grens heeft het wel gevolgen. In de zomer hoopt Delta een nieuwe daling aan te kunnen kondigen. Opnieuw horen 7 Zeeuwse restaurants bij de Nederlandse culinaire top. Dat bleek bij de presentatie van de gids Go Mio maandag in Utrecht. Het is haast geen verrassing meer dat Interscaldus uit Kruiningen gedeeld met de Libreien in Zwolle op 1 staat. En speciale aandacht was er voor Nick Bril uit Terneuzen. Hij heeft als chef en eigenaar van de Jane in Antwerpen de prijs gekregen voor beste Nederlandse chef in het buitenland. Grijp je kans, nu kan het nog, want straks kost het je handenvol geld. In Goes is de nieuwe vaccinatieronde begonnen tegen het HPV-virus. Het is een inhaalslag. De GGD Zeeland roept iedereen op tussen de 19 en de 27 jaar die de prik nog niet heeft gehad om die alsnog te komen halen. Het HPV-virus kun je krijgen door seksueel contact, maar ook op andere manieren. En het kan serieuze gevolgen hebben. Je kan het niet alleen via seksueel contact krijgen, maar ook via handen, mond, huid, vingers. Dus vrijwel iedereen loopt het wel een keer op in zijn leven. Maar normaal gesproken lost het lichaam het vanzelf op. Maar niet altijd. In sommige gevallen kan HPV namelijk kanker veroorzaken. Dus daarom deze campagne. Daarom hebben in Zeeland ruim 26.000 jongvolwassenen een uitnodiging ontvangen. In die leeftijdscategorie van 19 tot 27 jaar is ongeveer de helft van de vrouwen al op jongere leeftijd gevaccineerd. De GGD Zeeland hoopt dat de vrouwen die dat nog niet gedaan hebben, dat nu alsnog gaan doen. En dat lijkt te werken. Ik heb me in het verleden een keertje geweigerd, omdat het toen nog niet genoeg bekend was, vond ik. En toen was ik ook heel vaak ziek in het verleden, nu wat minder en je kan wel beter goed beschermd zijn. Dus eerder had je twijfels, die twijfels zijn nu weg en daarom ga je nu vol overgave voor de prik. Precies, dat klopt. Ja. Wat zijn de bijwerkingen en hoe groot is de kans daarop? We weten dat het een zeer effectief vaccin is en met zeer weinig bijwerkingen. De bijwerkingen die er zijn lossen veelal binnen 3 dagen op. Roodheid van de arm, 1 dagje moe, inderdaad gezwollen plek, wat pijnlijke plek. Dat zijn de bijwerkingen die voorkomen. Lange tijd werd gedacht dat alleen vrouwen door het virus kanker kunnen krijgen, maar uit onderzoek blijkt dat het ook mannen kan overkomen. Daarom worden die nu ook voor het eerst in Nederland opgeroepen voor een HPV-vaccin. Waarom heb je het gedaan?
Ja, ik heb zo'n foldertje zat erbij bij die uitnodiging en dan wordt verteld, ja, als je dan wat seks hebt of intieme plekken aanraakt, dat het heel makkelijk over kan springen, zeg maar. En als je dan een vaccin neemt, is het 95% afname van dat je dan HPV krijgt. Dus was wel een goede overweging. En op deze eerste vaccinatiedag wordt de ene na de andere vaccinatie in de arm gezet. En de GGD die roept ook iedereen die nog twijfelt op om ook wel degelijk te komen. Want anders ben je een dief van je eigen portemonnee volgens de GGD Zeeland. Dit is echt het jaar waarin je het beste kan doen, omdat het dus nu gratis wordt aangeboden. En wij zijn daar heel blij mee. Als je het zelf zou moeten bekostigen, als je het toch later wil, dan betaal je €155 per stuk. En je moet er 2 hebben. Grijp je kans is de boodschap. Grijp je kans, ja. Grijp je kans, zeker. Ja. Heb je nog een boodschap voor mensen die zitten te twijfelen om wel of niet te gaan? Ja, als je het niet voor jezelf doet, dan voor een ander. Je beschermt ook je anderen ermee. Dus, Verzekeraars willen dat je je vanaf 2025 kunt verzekeren tegen de gevolgen van een grote overstroming. Nu zijn mensen nog aangewezen op compensatie door de overheid. Maar volgens het Verbond van Verzekeraars werkt dat erg traag en moet dat anders. Zo weten mensen die zijn getroffen door de watersnood in Limburg 2 jaar geleden soms nog steeds niet waar ze aan toe zijn. Als er echt een grote overstroming komt, kunnen verzekeraars niet alleen alle schade gaan vergoeden uit de premies, zeggen ze. Omdat het dan vaak om enorme bedragen gaat, zou de overheid ook mee moeten betalen. Wie zeegroenten wil snijden in de gebieden rond de Oosterschelde kan weer een vergunning aanvragen. Er zijn net als vorig jaar een kleine 300 vergunningen om te verdelen. Maar er zijn wel nieuwe regels. Laat ik beginnen te zeggen dat we echt deze traditie willen behouden. En om te behouden moeten we wat wijzigingen doorbrengen. Een van de nieuwe regels is dat je niet meer op 1 aangewezen plek, maar op 6 plekken langs de Oosterschelde mag snijden. Je moet per keer reserveren en je mag dan maar 1 kilo zeegroente meenemen. Ook mag er pas later in het seizoen gesneden worden. En waarom moet dat? Ja, omdat de natuur in Zeeland onder druk staat. Vogelsoorten hebben het lastig en daar moeten we wel oog voor hebben. De vraag is natuurlijk hoe de provincie gaat controleren of de groentesnijders zich wel aan de regels houden. Nou, we hebben daar BOA's voor. Mensen die echt in het gebied zijn om toe te zien of er volgens de regels gehandeld wordt. En met het digitaal reserveringssysteem wordt dat ook wat makkelijker. Mensen geven dan van tevoren aan, nou op dat moment ga ik in dat gebied snijden. Dan kan er ook meegekeken worden. Mensen kunnen tot 24 februari een zeegroentevergunning aanvragen. Al eerder is trouwens besloten dat een aantal plekken voor zeegroentesnijders de komende jaren dat die worden geschrapt om de natuur te beschermen. Dit jaar kunnen vergunninghouders daarom bijvoorbeeld al niet meer terecht bij de Oesterput op Noord-Beveland. Er komen dan in de toekomst wel weer nieuwe gebieden voor in de plaats. Het is Valentijnsdag en dus kun je op verschillende middelbare scholen je geheime liefde verrassen. Hier bij Nealenia in Middelburg kun je anoniem een zakje snoep geven. Senna, vertel, wat heb jij gekregen? 3 zakjes met snoep. Ja, leuk of raar, ik weet het niet. Sommige kinderen hadden geen aanbieders, maar dat was niet erg. Maakt ook niet echt uit. Wat vind je eigenlijk van Valentijnsdag? Ja, niet echt te bijzonder. Het is gewoon een dag. En de opbrengst gaat ook nog eens naar Giro 555. Hoeveel heeft deze actie opgebracht? €370. Hoeveel snoepzakjes hebben jullie uiteindelijk verkocht? 370 voor 50 cent per stuk. En uiteindelijk heeft de school dan besloten om het geld te verdubbelen. Ben je er blij mee? Zeker, het is fijn om te kunnen helpen. Zeeland is een voorbeeld voor de rest van Nederland als het gaat om de opvang van asielzoekers en vluchtelingen. Dat concludeert een sociaal geografe van de Universiteit Utrecht. Vooral de onderlinge samenwerking tussen de gemeenten is iets waar de rest van het land nog wat van kan leren. In 2015 en 2016 kwamen er veel vluchtelingen naar Nederland. Recent gepubliceerd onderzoek van de Universiteit van Utrecht laat zien dat Zeeland anders met deze vluchtelingenstroom omging dan de meeste regio's in het land. Wat daar eigenlijk toen al destijds heel duidelijk naar voren kwam, is de wijze waarop in Zeeland al heel vroeg werd samengewerkt tussen de gemeente, maar ook tussen gemeente en de provincie. Dat is iets wat eigenlijk pas nu op andere plekken in het land weer op gang komt, opnieuw op gang komt. En dat is echt uniek aan het Zeeuwse. Kleine en grote Zeeuwse gemeenten verdeelden de taken. Grote gemeenten namen de noodopvang voor asielzoekers op zich en kleine gemeenten regelden de huisvesting voor erkende vluchtelingen. Ook werkten kleine gemeenten samen.
Toen bij de noodopvang, dat is alweer een tijd geleden in 2016, het voor de gemeente Noord-Beveland niet mogelijk was om crisisnoodopvang te organiseren. En dat deden ze toen samen met de Veren. Dat deden de beide gemeenten samen, maar ook in nauw overleg met de anderen. Die lessen uit het recente verleden, waar het gaat om de opvang van vluchtelingen, worden in Zeeland doorgetrokken naar het heden. Ook andere regio's kunnen daar volgens de onderzoeker wat aan hebben. Wat dat betreft is het ook interessant om te zien dat juist nu in Zeeland we al een stap verder zijn dan in andere regio's in Nederland. Om te zorgen dat er dus duurzame opvanglocaties komen, maar dat andere gemeenten dan op andere aspecten weer een steentje bijdragen. Zo'n duurzame oplossing kan zijn dat een AZC voorzieningen krijgt die ook voor de buurt nuttig zijn. Sportvoorzieningen, recreatievoorzieningen, mogelijkheden. Een ABC, een algemeen buurtcentrum wellicht gedeeltelijk, in plaats van een AZC. Dat zou een goede oplossing zijn. Dat is iets waar op dit moment onder andere in Zeeland naar gekeken wordt. En in dat opzicht vind ik het dus mooi dat niet alleen in Amsterdam die vraag op tafel ligt, maar ook hier. Van zelf spullen inzamelen tot baklava verkopen voor het goede doel. In heel Zeeland werd er woensdag op de speciale actiedag voor Giro 555 van alles gedaan om mensen in het aardbevingsgebied te steunen. Een van die acties heeft te maken met een voetbalshirt. Dit shirt van oud-Feyenoord-speler Jordi Klaasie hangt al 10 jaar op de slaapkamer van Ibrahim Erjurouk. Hij zit nu bij de Terneuzense Boys, maar destijds speelde hij tegen Klaasie voor Hoek in de beker. En nu gaat het shirt naar de hoogste bieder voor het goede doel. Ik zie hem iedere dag, dus het is echt een super speciaal shirt voor mij. Vol herinneringen, ik ben er super trots op. Maar ik heb er geen moment aan getwijfeld om hem te veilen en de opbrengst daarvan te doneren, te schenken aan de slachtoffers in Turkije. Zijn ouders komen uit Turkije, dus grijpen de beelden uit het aardbevingsgebied hem extra aan. Het is hartverscheurend, het is een verschrikkelijke ramp. Op tv en op social media zie je beelden van de enorme verwoesting, het verdriet. Het is echt onbeschrijfelijk. Ik krijg er soms tranen van in mijn ogen. Ik moet er soms echt gewoon van huilen als ik die beelden zie. Het is echt heel erg. Tegelijkertijd geeft deze actiedag hem hoop. De geefbereidheid is hartverwarmend. We moeten echt alles op alles blijven zetten om de slachtoffers te helpen. Dus bij deze wil ik ook iedereen oproepen om de slachtoffers te steunen. Laat je hart spreken en blijf alsjeblieft doneren. Want er is dringend hulp nodig, zowel op de korte als de langere termijn. Ik ga het kort houden. We hebben maar één boodschap voor de VNG. Een grote staking woensdag in Utrecht van gemeentemedewerkers. Ook uit Zeeland gingen bussen met stakers naar Utrecht om de druk op te voeren voor een betere CAO. Vanuit Zeeuws-Vlaanderen gingen er in totaal ruim 100 medewerkers van gemeentes. Steeds meer toeristen kiezen voor vakantieparken met een milieuvriendelijk keurmerk. De bekendste in de toeristenbranche is het zogeheten Green Key keurmerk. En dat is vervelend voor Zeeland, want relatief weinig Zeeuwse parken hebben die. Maar volgens het kenniscentrum Kusttoeristen proberen de Zeeuwen het nu wel. 31% van de respondenten zegt ik let op duurzaamheid als ik boek bij een vakantie in Zeeland. En 17% let echt op de aanwezigheid van een keurmerk. Dus mensen vinden duurzaamheid wel heel belangrijk en een keurmerk is daar een hulpmiddel in. Volgens het Green Key certificaat scoort Zeeland het slechtst van het land op het gebied van duurzaamheid. Omdat weinig bedrijven dit keurmerk hebben. Maar dat zit toch iets anders. Nou, het is niet zo dat de Zeeuwse bedrijven achterblijven qua verduurzaming. Minder bedrijven hebben een Green Key aangevraagd. We zien juist heel veel bedrijven die bezig zijn met verduurzaming. Eigenlijk heel veel doen als het gaat om waterbesparing, energiebesparing, circulair bouwen. We hebben echt prachtige voorbeelden in onze provincie. Alleen niet iedereen is bezig met het aanvragen van het keurmerk. Maar de activiteiten zijn er zeker wel. Sterker nog, de recreatiesector in onze provincie doet het over de hele breedte hartstikke goed. Ik denk dat Zeeland heel veel voorlopers kent op het gebied van duurzaamheid. En we doen veel mee aan allerlei innovatieprojecten. En andere provincies kijken soms met jaloezie naar Zeeland. Dus ik denk dat we heel trots mogen zijn. Vakantiepark De Meerpaal in Zoutelanden is een van de parken die wel heeft ingezet op duurzaamheid en op dat keurmerk. En we merken dat gasten er toch wel in geïnteresseerd zijn. En door middel van zo'n certificaat kan je op een makkelijke manier aan de buitenwereld laten zien wat je allemaal doet. Heel concreet betekent het ook dat sommige bedrijven bijvoorbeeld alleen boekingen maken voor hun personeel op een plek waar ze zo'n certificaat hebben. Verduurzamen doet het bedrijf al lang en op verschillende manieren. We zijn nu in het voedselbos. Er is op dit moment niet zo heel veel te zien, maar de spruiten
Die doen het echt al hartstikke goed. De meeste producten die verwerken we in onze gerechten in het restaurant. De afsnijdsels, dus eigenlijk het afval, gaat naar onze dieren toe. En de mest van de dieren die gebruiken we weer om het voedselbos te bemesten. De douane heeft een 30-jarige Vlissinger aangehouden in de haven van Rotterdam. Hij wordt ervan verdacht 5 zogeheten uithalers de haven in te hebben gesmokkeld. Mensen die containers openbreken om er drugs uit te halen. De man uit Vlissingen was de chauffeur. En de nieuwe sluis in Terneuzen is weer een mijlpaal rijker. We zijn nu een tijdelijke brug aan het aanleggen. Nou, die is bijna klaar. De laatste stukjes worden nu gemonteerd. En over die tijdelijke brug gaan we de komende tijd rijden. Een half jaar lang rijdt het verkeer over deze brug. Hij ligt er met een reden. Wat belangrijk is dat we de route over de oude middensluis gaan afsluiten. Dat betekent dat we het terrein daar vrij krijgen. Dat we de middensluis verder kunnen gaan slopen. De Noordbrug kan eruit. En we kunnen de primaire waterkering, de dijk, kunnen we gaan afbouwen. Het uitkijkpunt is met de komst van de nieuwe brug verhuisd. We hebben afgelopen weken gemerkt dat er heel veel belangstelling is voor wat we hier aan het doen zijn. Dus we merken ook dat die uitkijktoren echt een rol heeft. Mensen willen heel graag zien wat we hier aan het doen zijn. Heb je hier nou beter zicht dan op de vorige locatie? Nou, eigenlijk kunnen we het hier beter zien, ja, dat klopt. Zeeuwen voelen zich het sterkst van alle Nederlanders verbonden met hun eigen provincie. Dat blijkt uit de uitslag van de Kieskompas-enquête 2023 onder 5000 Nederlanders. Als het gaat om het lijstje van belangrijke thema's bij de komende statenverkiezingen, staat bij de Zeeuwen klimaat en natuur op 1. En terwijl de woningnood hoog is, staat woningbouw voor de Zeeuwen helemaal onderaan. Ik denk dat er ook echt in je bloed moet zitten om hier in Zeeland te willen wonen. Dus dat het daardoor misschien minder ja, hoe zeg ik dat? Een thema is. Ja, een thema is, ja. Nou, dat kan ik me wel begrijpen. Ook omdat juist in Zeeland heb je nog kans op een betaalbare woning. Dus ik kan me voorstellen dat dat niet zo belangrijk is. Ja, en ik heb zelf ook al 15 jaar een koophuis. Dus voor mij is dat inderdaad wat veel minder belangrijk dan, denk ik, in de rest van het land. Ik heb al een woning. Dus ik ben nog niet op zoek of iets. Dus ik zit daar niet mee. Dus voor jou speelt dat thema ook niet? Nee, voor mij speelt dat thema niet, nee. Dankjewel. Alsjeblieft. En van alle verkiezingen die er zijn, zoals bijvoorbeeld ook voor de gemeenteraad en voor de Tweede Kamer, vinden Zeeuwen die voor provinciale staten heel belangrijk, blijkt uit de enquête. Ja, dat iedereen ook een beetje één richting op kijkt en met elkaar samenwerkt en niet dat er eilandjes zeg maar ontstaan. Ja, de tunnel vind ik iets. Ja, onder andere, ja. Dus echt wel de lokale, provinciale thema's? Zeker, ja. Het wordt een keer tijd dat er verandering komt in Nederland. Is er ook nog in de provincie een onderwerp of een thema waarvan u zegt, van dat vind ik ook nog belangrijk? Nee, daar maak ik me niet zo druk om. Nee. Het gaat meer landelijk. Belangrijk ook dat het nu weer provinciale verkiezingen zijn? Absoluut, want juist in de provincie begint het. En het is juist belangrijk dat de kleine dingen van de provincie, dat die juist gewoon opgelost worden en dat je mee kan denken. Een 51-jarige man uit Hellevoetsluis moet 2 jaar de cel in nadat hij afgelopen zomer inreed op terrassen in Renesse. De paniek daar was toen groot en er raakte 1 vrouw licht gewond. De man was helemaal doorgedraaid nadat hij van portiers te horen had gekregen dat hij geen bier mocht drinken op straat. En tot zover het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Zometeen weer de actualiteit van vandaag. Graag tot zo en anders nog een fijne avond.